Nu is het zo natuurlijk dat we allemaal denken dat die Hollandse nieuwe de best verkochte vis is. Maar is dat ook wel zo? Ja, maar de kibbeling komt er echt heel hard aan. En dat gaat eigenlijk, als het nog een paar jaar zo doorgaat, gaat dat echt de Hollandse nieuwe verdrijven. Het spijt me, maar het is zo. En je hoort ook sommige mensen zeggen, ja, maar kibbeling is eigenlijk gewoon geen vis. Dat is een soort van afval in een bierbeslag. Nee, dat was vroeger zo. Vroeger was dat echt zo. Maar tegenwoordig, doordat dat zoveel verkocht wordt, wordt dat gemaakt van echt sommige van pure kabeljauw. Maar dat kan ook van koolvis zijn. Of van Alaska pollack. Maar voor het grotendeel wordt het nu tegen vroeger was het afval. Maar dat is nu niet meer zo, lieve mensen, let goed op. Het is van echte kabeljauw. Ik zou heel graag een duet met Koos Albers willen doen. Ik heb hem al een keer gevraagd. En toen was hij er nog niet klaar voor. Maar dan is mijn cirkeltje denk ik rond. En ik had heel graag een duet, want ik word heel veel op feesten. En in feesttenten vergeleken met Arne Jansen. Want waar ik kom, dat weet iedereen nog zo langzamerhand, waar ik kom is het feest. En ik had daar heel graag een duet mee willen doen. Maar dat gaat niet lukken. Maar Koos Albert zou ik geweldig vinden als ik daar ooit eens een duet mee wil doen. Ja. Zou misschien die kroon op die 10 jaar zijn? Ik mag niks zeggen. Ik mag niet op de zaken vooruitlopen. Dat hebben ze mij met een klem bedrukt. Ik mag er nog niet te veel over gaan vertellen. Je verklapt je eigen verrassing. Ja, nee, oké, maar... ja. Nou heeft hij me, eindelijk heeft hij me eens een keer. Eindelijk heeft hij me eens een keer te pakken. Ik val van mijn voetstuk, nee. Dat zou, om de cirkel rond te maken. En het mooiste, ja, dat zou ik geweldig vinden. Eigenlijk heb ik nog geen tegenslagen gehad. Het is heel moeilijk om in de Nederlandse muziekindustrie, want iedereen vist in hetzelfde vijvertje, om daar naar boven te komen. Het is me nu een klein beetje gelukt en nu probeer ik steeds weer een stapje hoger. En ik hoop dat me dat gaat lukken. Jij bent de kabeljauw onder de kibbeling en niet dat afvalvlees wat er anders in verwerkt wordt. Dat heb je heel mooi gezegd.